Goedemorgen mensen, welkom weer een nieuwe vlog. Vandaag wel een leuke, want het sneeuwt. Dus we gaan crossen in de sneeuw. Dus blijf vooral kijken. En Stijn die vindt het wel spannend, hè vriend? Maar dat is niet erg. De eerste keer crossen in de sneeuw, dus tot zo. Hey vriendje, vertel eens even hoe de baan erbij ligt. Modderig. Modderig, hè? Heel modderig. Nou, dames en heren, zoals jullie kunnen zien, sneeuw heeft flink gedooid. Het is echt serieus nat. We gaan daar eens even kijken hoe dat eruit gaat pakken. Zoals jullie zien, zware dag vandaag. De hoop gesmolten sneeuw, het regent vannacht. Dus hele diepe sporen. Desalniettemin komt je eigenlijk best aardig rond. Dus ik ben eigenlijk heel tevreden. Nou, natuurlijk net als we het erover hebben, dan gaat hij erbij liggen. Lukt het niet? Gaat hij alweer. Ah, zoals jullie zien, het is een natte, vieze bedoeling. Hij doet super goed zijn best, maar het is gewoon heel zwaar. Daar word ik heel onzeker van. Zoals jullie zien, zijn benen hangen heel veel achter de motor. En we willen natuurlijk dat die voeten gewoon op het steuntje zitten, dat die tank klemt. Nou, zoals jullie zien, de ketting staat ramstrak. En dat komt eigenlijk gewoon van alle blubber die erin zit. Dan heb ik de pech dat ik hem ook niet echt heel veel losser kan stellen meer. Dus het houdt gewoon op voor vandaag. Ik moet even goed schoonmaken. En het vandaag echt goed op z'n donder gehad, die motor. Ja, je ziet wel hoe vol dat hier allemaal zit met rotzooi. Dus we hebben weer een goede kawaii om hem netjes te maken, hè vriend? Jij gaat het poetsen. En Stijn gaat dadelijk de motor wassen? Nee, jij! Oh, samen dan? Nee. Nee, dat zal we niet. Hij is heel vies, hè? Stijn zelf ook? Ja. Ja. Nou, was wel leuk? Ging best goed eigenlijk, hè? Toch? Ja, hallo mensen, zoals jullie zien, hij is weer schoon. Kettingje. Ja, dat is een kwestie van schoonmaken en hangt er weer keurig slap bij. En dan zie je dat wat die modder doet en hoe hard dat aankoekt. Het was maar een korte vlog vandaag. Maar toch bedankt voor het kijken. Vergeet vooral niet te abonneren. En de volgende video komt volgende week weer. Hey, bedankt!